Goedemorgen. Ik ben al online, misschien een beetje aan de vroege kant. Maar dan krijgt iedereen op tijd een seintje dat ik weer mijn bord laat los, mijn plak. Dat ik online ben. En hebben jullie even tijd om in te schakelen. En even uit de zon te komen en mee te doen. Hij is deze keer iets anders dan de andere keren. Omdat normaal gesproken op mijn blog zie je waar ik mee ga werken. Dat kan u niet, want dit zijn nieuwe producten. Dus ik kan daar nog geen linkjes naartoe laten zien. Maar dat gaat de pret niet drukken. Want we gaan echt een hele mooie kaart maken. En kijk hem op je gemak terug. En gebruik hem dan later nog een keertje. Zodat je hem kunt namaken. Nu maak ik nooit twee keer dezelfde kaart. En het wil wel eens gebeuren dat als je kaarten aan het maken bent, dat je een periode hebt dat je niet zoveel inspiratie hebt. En dan kun je heel veel op Pinterest zoeken. Mijn Pinterest kun je ook vinden. Daar staan legio voorbeelden. Maar je kunt ook gewoon een van je eigen oude kaarten pakken. En op dat moment kun je ook, goedemorgen Mary, gezellig dat je erbij bent. Welkom. Ik vind dat zo heerlijk om jullie hier al te zien. En wat ik al zei is, pak dan even je eigen oude kaarten en maak die na met andere producten en ander papier. En dan wordt het gewoon al een heel eigen kaart die toch anders is. En terwijl je dan bezig bent, komt vanzelf wel je inspiratie terug. Ik zal even terugzwaaien, mijn camera staat een beetje wankel, maar ik ga hem straks in de standaard klikken om te laten zien wat mijn handen doen. En ik heb al een stukje laten zien van het kaartje, wat dient zeg maar als inspiratie voor vandaag. Allereerst wil ik degene die mijn catalogie gaan ontvangen zeggen, hij komt eraan. Hij gaat morgen op de bus, hij zou eigenlijk gisteren al op de bus gaan. Morgen Monique van Wijk, goedemorgen Fiep. Wat heerlijk dat jullie erbij zijn, dankjewel. Ik moet even een berichtje wegzetten. Ik heb de grote catalogus en die gaat morgen op de bus naar jullie toe. Ik heb nog niet alle catalogie binnen, want ik had ze allemaal, maar een deel is in de zending beschadigd. En ik vind het erg slordig om een beschadigde kaft van een catalogus te versturen naar een klant. Goedemorgen, Fiep. Dus ik heb besloten om dan even te wachten. Want ik vind het niet fijn om iedereen een deel een catalogie te sturen en de andere nog niet. Maar jullie krijgen van mij daarbij deze prachtige Nederlandstalige catalogus. En deze staat vol met stempelsets die Nederlands zijn. Dus je hoeft dat straks niet meer op allerlei losse velletjes. Ben ik toch wat te laat? Nee Monique, ik ben gewoon weer wat te vroeg. Ik heb een hekel aan te laat komen, dus ik begin liever altijd wat eerder. En dan klets ik even een beetje en dan komt het wel goed. Maar ik ben gewoon te vroeg. Terugkomend op die catalogus, daar zitten prachtige, alle Nederlandse stempelsets in. Dus die kun je op je gemak allemaal terugkijken. Ik laat even de oudere zien, want de nieuwe mogen wij nog niet uit de catalogie laten zien. Dus daar wachten we nog even mee. Je moet het doen met de foto's die ik laat zien. En we gaan gewoon lekker aan de slag. Ik ga vandaag werken met een papierlijn van de nieuwe catalogus. Ik leg dit even opzij. Eens even zoeken. Die leg ik daar. Op de achtergrond zie je mijn administratiehoekje. Waar ik altijd administratie zit te doen. En nu zit ik in mijn werkhok. En als het een beetje mee zit, gaan we dit weekend mijn kamer hiernaast. Ik kan wel even laten zien. Hier staat een kast met een muur. Let niet op mijn trillende handen. Nou, die gaat er als het goed is dit weekend uit. En dan gaat mijn man naar een hele mooie workshopruimte. Grappig spiegelbeeld. Ik snap hem even niet. Sorry, Fiep. Spiegelbeeld. Heb je een spiegelbeeld? Ligt ermee. En dus ik hoop daar een mooie workshopruimte te krijgen. Vandaag werk ik met een stempelset die op het moment dat ik die zag in de toen nog de online catalogus voor mij, was ik er verliefd op. En dat gaat over deze stempelset. Beautiful World. En daar zitten hele mooie stansen bij. Waar we vandaag ook mee gaan werken. Oh, de tekst in de catalogus. Ja, inderdaad. Snugger van mij, hè? Sorry. Hey, maar Fiep, jij krijgt hem ook binnenkort, weet ik. Dus geen zorgen.
En daarbij zit ook prachtig papier. Ik heb ook een filmpje gemaakt. En dan moet ik even denken of die er al op staat of dat die komt. Dan komt die misschien nog echt. Ik ga het niet allemaal laten zien. Ik ga er een stukje mee werken. Een deel van het papier zie je zo. Er zit zelfs een hele mooie glans in. Daar hoort ook nog heel mooi koperkleurig papier, glanspapier bij. Ondertussen geeft een lamp weer de geest. Deze hoort daar. Oh, dat zie je bijna niet eens meer goed. Dat komt dat ik met een raamwerk voor me. Doet er niet toe. Het kaartje. Ja, die wil jij. Dat kan ik me voorstellen, Monique. Die past helemaal bij wat jij allemaal doet. Allemaal verliefd. Nou, ik moet je zeggen. De nieuwe kaartkit van juni, die ga ik hier helemaal mee maken. In dit teken. En daar gaan echt hele mooie kaarten in komen. En ik denk dat ik daar ook een stukje reisjournal inspiratiekaart bij maak. Zodat je dat kan zien hoe multifunctioneel deze stempelset is. Ik werk vandaag met dit kaartje als basis. En je ziet dat ik dat koperkleurige papier heb gebruikt. De stempels, ik heb embossed. We gaan dit allemaal laten zien aan je hoe dat in zijn werking gaat. Ik ga hem niet exact namaken, want ik maak nooit twee keer dezelfde kaart. Dat vind ik gewoon niet leuk. Ik heb daarnet al in het kleine introotje verteld dat als ik geen inspiratie heb, dan kun je gaan kijken op Pinterest. Ik heb een Pinterest vol met eigen. Dankjewel, Fiep. Met eigen kaarten waar je inspiratie uit mag halen. En je mag ze gewoon zo namaken. Dat vind ik helemaal geen probleem. Ik vind het juist leuk dat je daar je inspiratie uit kan halen. Ik haal daar ook wel inspiratie uit. Maar wat ik ook doe is oude kaarten kijken van mezelf. En daar die kaart pakken en die namaken met andere materialen. En dan kom ik vanzelf weer op gang. Maar ik denk dat ik genoeg gezicht en gekletst heb. We gaan lekker aan de gang. Kijk hem terug als je hem ook wil maken, want ik heb alles niet helemaal online gehad. Ik ga even draaien. Overigens, ik zal je even laten zien. Ik ben vandaag echt in de kleur, een van de nieuwe kleuren. De Just Jade zit in mijn t-shirt. En dan moet je niet lachen, maar mijn broek is magenta madness. Kun je het zien? Dus dat zijn de kleuren waar we nu niet mee werken, maar die wel erbij aanwezig zijn. Ik ga jullie draaien. Even zoeken waar ik ook alweer zit. Daar. Niet zeesiek worden. Ik draai jullie om. Oh, daar zit een hele mooie. Oh, ik ben even aan het. Nou, ik moet me even concentreren, dames. Ik heb hele slechte handen vandaag. Oh, daar zijn zulke mooie embossing folders, Mary. Echt. Ik heb er al een aantal en degene waar ik vandaag mee werk, als ik dan toch maar gelijk met de deur zit, ik zo goed voor jullie. Hebben jullie voldoende zicht? Als het beeld klein is, ik kan niet in landscape werken, want dan kijken jullie allemaal met een scheve nek. Dit is de embossing folder waar we vandaag mee werken. Oh, die hoort daar niet bij. Dat is een sneak peek van een andere kaart. En dit is de oud papier embossing folder. En als je hiermee werkt, dan. Zo, dan leg je van alles. Oh, hier ligt hij. Klaar. En dan ben je het toch nog kwijt. Daar krijg je echt een heel mooi oud papier effect van. En dat kan ik je laten zien. Die is het niet. Die is het wel. Kijk. Dit is Cinnamon Cider. Een van de nieuwe kleuren. En dit is dus in deze folder, embossing folder, al in geweest. En wat je kunt doen is hem met een spritzer. Van Stamping Up. Je hebt van deze handige spritsers. Dan spray je het papier een heel klein beetje vochtig. Je doet hem in de embossing folder. En je draait hem door de machine heen. En dan komt er dus zo'n prachtig. Dit is de oude papier. En dan krijg je dus dit mooie effect. En ik ga jullie vandaag nog een stapje verder meenemen. We gaan kliederen met verf. Dus ik pak even, die had ik vergeten klaar te leggen. Dan gaat er nog van alles op de grond. Ik ben bezig met kaarten maken voor die bij de catalogus nog gaan. Hele mooie kaarten. Zo, genoeg gekletst. Vandaag werk ik dus ook met dit stuk papier. Even alles tevoorschijn halen. Al mijn onderdelen. Ik heb alles met stans al een beetje voorbereid. Want anders gaat dat heel veel tijd kosten. En dat vind ik jammer. Dus ik leg dit even opzij. Goedemorgen Monique. Morgen. En ik ga jullie laten zien wat ik al gestanst heb. Dat leg ik net weg. En oh ja. Ik heb, dit is waar we mee gaan werken.
Ik heb ook een rondje. Ik heb ook al de wereldbol uitgestanst uit koper. In dit geval heb ik Amerika gekozen, omdat dit stukje papier ook toevallig Noord-Amerika is. Het ontzettend leuke is dat in het papier wat erbij zit, dat laat ik jullie in een introfilmpje nog zien, is dat er dus ook Europa bij zit. En dat hebben ze dus opgevangen. Dit zijn de stansen, die laat ik ook uitgebreider zien in het filmpje. Maar zoals je ziet hebben wij dus ook een stansje met een stukje Australië, Afrika en een stuk Europa. En ik vind echt dat er goed over nagedacht is dat er ook een Europese markt is. Ik heb ook al laten zien dat in de In Colors van 2020-22... Goedemorgen Catharina, fijn dat je er ook bij bent, meis. Kun je zien dat daar ook al Nederlandstalige teksten in het geheel zitten. Maar daar moet je de andere filmpjes voor kijken. De introductiefilmpjes die ik heb. Hier gaan we mee werken. Ik heb de standaard uitgestanst. Die ligt hier. En daar zit hier een hele mooie soort borderstans bij. En die ziet er dus zo uit, als die eruit komt. En ik moet zeggen dat bij deze stansen alles er heel makkelijk uitkomt. Er zit ook een soort embossingstans in. Dat is deze. En ik heb hem even eruit gehaald en gescheurd. Ik hoop dat jullie het goed kunnen zien. Dan zie je ook dat het... Ik heb er met zwarte bruine inkt overheen gegaan. Dan zie je dus dat je een soort ingedeukte tekst hebt. Je kunt het ook andersom doen. Hij is dus echt op twee kanten. Kun je het goed zien? Te gebruiken. Het is echt heel mooi. Nou, er zit een veer in. Er zit zoveel in. Hier heb ik een stukje van papier. En als je goed kijkt, dan zie ik dat je hier een stukje van Afrika hebt. Met Eurasië. En er zit nog een stukje van Australië. En ik heb een stuk van Europa erin zitten. Dus het is echt heel leuk. Ik ga stap voor stap met jullie alles toepassen. Ik leg alles even opzij, zodat ik het niet kwijtraak. Ik heb nog een paar handige tips ook. Maar eerst gaat dit opzij. Ik heb allereerst een kaart gesneden, anders dan anders. Normaal heb je je kaartstok in A4 formaat. En meestal snijden we dat zo door op 14,5. Ik heb nu het lengte van het papier op 29 centimeter gesneden. Dat is 2 keer 14,5. En ik heb hem gedraaid in de horizontale stam. En op 10,5 gesneden. Dan heb je dus twee kaarten. Waarvan er één dus in een staande vorm op deze manier. Met de vouw boven. Of eentje langwerpig. Met de vouw rechts. Links. Voor de kijker rechts. Dus dit is waar we als basiskaart mee gaan werken. En zoals gebruikelijk met de embossing boomfolder even goed aan. De volgende stap is dat we lekker gaan rommelen. Want wat ik wil op deze kaart is niet het recht toe, het recht aan. Ik wil een beetje een oude kaart effect hebben. Dus wat ik ga doen is gewoon scheuren. En dit is heerlijk papier om mee te scheuren. Ik moet even om de camera heen kijken. Leef je uit, blijf niet te veel binnen de lijntjes. Maak er gewoon lekker een bende van. Het is leuk namelijk om het papier nog te blijven zien. En het leuke van dit papier vind ik ook, is als je je take your pick pakt. En je gaat naar zo'n hoekje. En het is, kunnen jullie het zien? Zit ik in het beeld? Ja, ik moet even om mijn camera heen kijken, dus werkt wat lastiger momenteel. Je kunt dit papier ook een beetje splitsen. Zie je? Dus wat je hiermee kunt doen, is dat je het papier echt kunt gaan omkrullen straks. Maar zoals je ziet heb ik nu een stuk papier wat er een beetje vies en rommelig uitziet. Nou, dat past dus bij het patroon wat erop zit. Volgende wat ik ga doen is ook dit papiertje wat erop gaat. Want ik ga het kaartje nu deze manier maken. Is dit papier er ook over scheuren. Maar ik wil dit stuk met de tekst een stukje intact laten. Dus ik ga hier vandaan scheuren. En het is maar net wat voor papiertje je zelf hebt. Hoeveel en wat je scheurt. Het gaat erom dat je gewoon plezier hebt
En dat je ziet dat je meer met papier kan. Je mag er lekker een bende van maken. Ik had het in het begin heel veel moeite mee om mijn papier zo te verampaneren. En dan ga ik kijken, vind ik dit zo leuk? Nou, hij mag hier wel wat kleiner, want ik wil dat je wat meer van het cinnamon cider papier ziet. En zo ga ik passen en meten tot ik vind dat hij past op hoe ik hem wil hebben. Hier kan ook nog een stukje vanaf. En maak het zo zoals jij wil. Kijk. Zo krijg je een beetje een speels effect van het papier. Hier kan ook nog een hoekje af. Er is al erg veel wit. Zie je? Tadaa. Nou, het is net of je een oude kaart hebt. En dat is de bedoeling vandaag met deze kaart. Nou is dit nog wel erg netjes, dus we pakken de Early Espresso inkt erbij. Die maak ik open tegen mijn Just Jade shirtje. Vind je me niet helemaal op kleur? Ik ben er helemaal blij mee. Het is gewaagd voor mij hoor, groen. Past me uitstekend, maar volgende verhaal. Ik heb dus dit papier, ik neem het in mijn handen en ik ga gewoon heel voorzichtig, vooral de randen, lekker bruin maken. En het geeft niet als het er vies uitziet, dat is ook de bedoeling. Het is een kaart die veel gebruikt is, landkaartachtig iets, waar ik dus die kleur op aanbreng. Ik doe het nu even snel, meestal heb ik daar echt wel wat tijd voor nodig. En het is gewoon erg leuk om op deze manier, ik haal hier wat van het wit weg, zo, zie je? Om met papier te spelen. Het hoeft niet altijd allemaal netjes, kijk, ik kan hem ook oprollen. Met de inkt dabber. Ik gebruik een sponge dabber aan mijn vinger. Dat vind ik voor dit soort manieren van inkten gewoon makkelijker. Je kunt dit ook met crumb cake doen. Of met soft suède. Het is maar net wat je wil. Ik heb gekozen voor de Early Espresso. Omdat dat een van de kleuren is die ook in de papierlijn voorkomt. En op deze manier maak ik dus dit papier helemaal. Hier haal ik wat van het wit weer weg. Het wit is niet zo spannend allemaal. Mag zelfs een stukje inscheuren en weer laten zitten, dat je dit omvouwt. Het is echt wennen om mooi papier lelijk te maken. Ik vind dat, in het begin heb ik daar echt vaak moeite mee gehad. Papier moet mooi zijn. En dan heb je dus, als je het goed kunt zien, een vies oud stuk papier. En dat ga ik ook doen met het cinnamon cider. En je ziet dat hier zelfs papier nog meer vezelig gescheurd is. Dat heeft te maken met dat dit cardstock is en het andere is designpapier. Dit designpapier zit overigens ook in de designpapierpakketten die je kunt meedoen. Dan heb je dus niet alles volledig, maar heb je wel van alles iets. En het zijn hele mooie complete pakketten. Waar je alle designpapier hebt of alle in-color designpapieren hebt. Ook het allernieuwste. En het is erg leuk om mee te werken. En zo maak ik er een vieze bende van. Ook hier draai ik het wat om. Rul het gerustig tot een omgerold papiertje op. Dat maakt het alleen maar spannend om naar te kijken. En dat is het leuke als je een kaart maakt, dat er meer op te zien is dan in eerste instantie op het eerste oog is. Je ziet je eerste blik die je hebt op de kaart en vervolgens gaat die kaart je intrigeren om ernaar te blijven kijken. Nou, dat vind ik dus leuk om zulke kaarten te maken. Dat is niet helemaal de snelste manier van kaarten maken, maar dit kun je ook doen als je simpel stamping doet. Dus je kunt ook intrigerende kaarten maken als je wat meer werk erin stopt. En wat ik bij deze heb gedaan, hier zit dus dat relief op. En dan heb ik een beetje inkt gepakt en dan ga ik heel zachtjes met die sponge dauber een beetje over die relief delen heen. Wat ik daarmee doe, is dat het papier wat meer perkamentachtig wordt. Als je dat met crumb cake doet, is daar ook een hele mooie kleur voor. En je ziet dat het op die manier dus nog meer diepte en nog meer interessanter wordt om naar te kijken. Ga niet hard duwen, want dan zit het ook op het papier eronder. Je wil eigenlijk alleen het gedeelte wat omhoog is gekomen, door het embossen, wil je wat kleur geven. Kijk. En als ik dit nu omhoog haal,
Hoe vinden jullie dit? Dus met de nieuwe embossingfolder, met de nieuwe kleuren. En ik ben heel benieuwd of jullie dit al leuk vinden wat ik nu aan het maken ben. Dus kom maar op met die commentaren van iedereen, want ik ben daar wel benieuwd naar. Doe de inkt ondertussen even dicht. Die heb ik straks nog meer nodig, maar nu niet. En al die restjes papier, die ga ik ook nog gebruiken. Niet vandaag, maar die ga ik nog wel gebruiken. Want daar zijn ook hele leuke technieken mee. Nu is het de bedoeling dat ik dus deze hierop ga plakken. En deze ga ik hierop plakken. Er komt geen, deze nog niet, maar deze wel. Er komt geen lint aan te passen bij deze. Of misschien ook wel, je weet. Niets is zo veranderlijk als wanneer ik aan het lijmen en aan het plakken ga. Oeh. Dit is de lijn. Multipurpose glue, Tombow. En je ziet, easy te gebruiken. En wat ik doe, is dit hierop plakken. Nee, andersom. Want ik had die punt daar. Ik bedoel maar, niks zo veranderlijk als Marion. En dat die lijm, die haal ik dadelijk weer weg met dat lijmsnotje. Daar hoef je je niet druk om te maken. We hebben zo'n heerlijk lijmsnotje. Kijk, dit, daar maak je gewoon, dat rol je op tot een rulletje. Dadelijk over dat andere papier heen. Dat is alleen maar spannend. Dit laat ik even liggen. Ik heb deze al uitgestanst. Met die mooie langwerpige stans die ik je net liet zien. Wat ik daarmee ga doen, is dat ik die ook gedeeltelijk ga gebruiken. Dus ik scheur hem door de helft. En ik ga een deel hiervan ook los scheuren. Want ik wil echt dat oude effect hebben. En dat is even of heel voorzichtig. Dan moet je geen slechte handen hebben zoals ik. Maar dat moet je maar vergeven. Het bewijst alleen maar dat iedereen het kan. Als ik het kan, kan jij het ook. Kijk, ik maak er gewoon een oude gescheurde bende van. En nu zit er aan die sponsdouwer. Ja, ik stootte hem net heel hard, Monique. Dus ik tap nog wel. Maar ik stootte hem zo hard dat alles meteen goed zat. Leuk dat je ziet. Dankjewel, Mary. Ja, de nieuwe kleuren zijn echt ontzettend mooi. Ik ben er zelf ook zo verliefd op. De boomschors zou ook kunnen. Ja, het zou ook kunnen. Weet je, je bent niet verplicht deze te gebruiken. Maar ik ga hem nog op veel andere manieren gebruiken. En ik had zelf zoiets van, ik vind dat toch wel erg mooi. Wat ik nu doe, is met het restje wat nog op de sponsdouwer zit. En als je dat niet genoeg vindt, maak er gewoon de. De beurt zou daar ook mooi. Dat is een stempel. Kun je ook mooi hierin gebruiken. Op dit papier. En de planken. Ik maak hem gewoon vies. Ik wil gewoon dat hij vies is. Oud. En dit ga ik hier aanbrengen, denk ik. Ik ga even mijn andere stuk papier erbij pakken. Misschien krijgt hij wel een andere, want dit wil ik hier hebben. Dan is het wel leuk als dit hier eruit steekt. Of zo. Zie? Het gaat er alleen maar om dat het een punt is om naar te kijken. Dus die ga ik op dit stukje plakken. Dit plak ik weer met de multipurpose glue. En deze is zo vol dat ik niet hoef te tikken, Monique. Heel slim opgemerkt. Heel scherp. Ik zie dat ik hier nog wat scheur en niet bruin op heb. Dus dat doe ik dan alsnog. Wel in beeld blijven. Dus ik leg dit erop. En nu kan ik dit stuk papier gaan plakken. Dus dan heb ik drie lagen die toch spannend zijn. Want hier komt door de scheur het bruin weer terug. Dat komt hier ook weer terug. Dit gaat hier dadelijk omheen vouwen. En dit is als een landtong, steekt dat uit. Goedemorgen, Kitty. Leuk dat je er ook bij bent, meis. Deze ga ik dus zo opplakken. Maak je niet te druk als je papier verkeerd inscheurt. Want landkaarten scheuren er altijd in zoals jij wil. Niet zoals jij wil. En het ziet eruit als vodden. En dit ga ik hier dus opplakken. En overal zie je dus kleine hoekjes van dat bruin tevoorschijn komen. Van de cinnamon cider. En dat maakt dat een kaart intrigeert om verder te kijken. Dat er diepte in komt. En dit is zeg maar de basis. We gaan dus een kaart maken die zo staat.
En dit is je basisachtergrond die nu staat. Nu is het een kwestie van accessoires erop doen. Ik maak een kaart nooit twee keer hetzelfde. Bij deze collectie, die suite, zit ook heel mooi lint. En dat voelt ook echt als leer. Het voelt echt gewoon, het is faux leather. Maar het voelt als leer, het is als leer en het is, ik vind het super gaaf. Daarnaast zitten er ook hele leuke metalen embellishments bij. Die ik ook twee van op de kaart ga. Ik ga een beetje anders maken de kaart. Je ziet gespjes en mooie hoekjes. En dat hoekje wil ik aanbrengen hier op de kaart. En dit lint. Het is niet eens lint, het is gewoon een stukje leer. Dat ga ik heel rommelig knippen. Alsof het gescheurd is. Ik weet niet of je het kunt zien. Het ziet er een beetje gescheurd uit. Dat doe ik aan de andere kant ook. En ik ga dit door dit gespje halen. En ik ga dat op deze kaart gebruiken alsof een deel van het materiaal wat de kaart opgerold bij. Ja, ik heb altijd verhalen erbij. Hè? De kaart lag half opgerold. En dit is nog een stukje van het materiaal wat je erbij had om hem dicht te binden. En dat ga ik hierop aanbrengen. Dat doe ik ook weer gewoon met Tombow. Mooi, hè? Het voelt ook echt gewoon als leer. Ik vind dat zo intrigerend om te gebruiken. Even mijn kleine pakken. Hier zie je dus nog een stukje van dat het een gerolde kaart was. Als dit niet, je moet even geduld hebben. Maar dan heb je ook wat. Dit zit dan geplakt zo. Er zit net alsof een deel van het papier wat opgerold zat hierbij. Je zou dit zelfs nog wat in kunnen scheuren. En wat kunnen rollen. Als je inscheurt, vergeet dan niet om dat hele witte weer wat bruiner en viezer te maken. Deze manier. Dan is het net of het papier ook rond de gesp is ingescheurd. Ik heb ook nog een heel schattig kleine gesp. Die gaan we opplakken met een glue dot. Dus ik doe dat glue dotje gewoon erachter. Kijk, dat past echt perfect. Take your pick. En die ga ik hier gewoon aanbrengen. Als een klein accent. Het kan helemaal in de hoek. Ik maak het iets anders. Ik doe hem gewoon midden op het papier. Dan zit die ook mooi vast. De volgende stap is, ik heb deze wereldbol al uitgestanst. Want er zit niet alleen een wereldbol in, maar er zit ook een mooie ronde cirkel bij. Die exact zorgt dat dit mooie uitgeknipte papiertje past onder je stans. Dit is de stans van Amerika die ik nu gebruikt heb, omdat ook Noord-Amerika op het papier staat. En de volgende handige is dat als je dit hebt, is dit lastig te lijmen. Stamping Up heeft papier. Hier heb ik dat. En dat is papier waar lijm op zit, waardoor jij het makkelijker kan opplakken. En hoe gebruik je dat nou? Dat vouw je open. Er zit een vouwlijn in. En als je goed kijkt, dan zie je het glimmen. Dat is lijm wat daar zit. En wat je doet is, je plakt je papiertje wat je wil plakken. Die plak je daarop. En dan zit er allemaal lijm op de achterkant. En dan pak ik mijn papiertje, want mijn vingers zitten nou ook vol met lijm. En dan past dit hier perfect op. Nou, dat is dus pas makkelijk lijmen. In plaats van met allerlei glue. Alleen, je moet af en toe je handen even schoonwrijven. Want je ziet, hier zit inmiddels ook allemaal lijm. En wrijf dat wel even weg voordat je hele kaart ook onder zit.
Maak hem ook even schoon. Haal het overtochtige lijm wat er tussenuit komt eventueel weg. Ik gebruik daar vaak mijn snotje voor. Dat kun je er gewoon overheen halen. En dan wordt het vanzelf mooi. Ik moet dat nog even verder schoonmaken. Maar dat doe ik dadelijk als alles klaar is. Want anders zitten jullie nog een poosje te kijken. Ik moet zelf ook nog wennen hieraan. Maar ik heb het vroeger ook gebruikt. En ik vind het echt ideaal. En nu heeft de wereldbol dus. Dankjewel Fiep. Heeft dus wat diepte. En wat ik wil is dat ik deze wereldbol ook hier op ga plakken. En ik heb ook een standaard gemaakt. En in die standaard neem ik mijn witte gelpen. En dan breng ik een beetje namaakglans aan in het hout. Alsof het hout glanst. Je hebt natuurlijk ook je Wink of Stella. Maar ik vind dat op dit papier minder goed werken. Bovendien loopt dus ook daar je wit vanuit. Heeft ook wel weer wat. Maar wat ik wil is dat als de standaard dadelijk staat, dat het eruit ziet alsof daar licht op valt. En deze standaard ga ik gewoon op het papier plakken. Met de Tombow weer. En dan pak ik mijn kleine pincet. En die zet ik hier neer. Eigenlijk wat meer hier, want ik wil dat mijn Noord-Amerika zichtbaar blijft. Lijmen. En wat ik nu doe is aan deze kant gaan doe maar drie. Zeg maar nee, dan heb je er drie. Mini dimensionals, zodat er wat diepte in de kaart komt. Afhalen. Als je geen nagels hebt, doe je dat gewoon met je pincet. Plak hem niet op zijn kop alsjeblieft, want dat is natuurlijk zonde. Maar plak deze een stukje op het randje. En hier erop. Nou zie je dus dat de wereldbol iets verhoogd ligt. Je kunt hem wat... Ik haal dat lijmrestje dadelijk nog op mijn gemak weg. Maar nu staat de wereldbol centraal op de kaart van Noord-Amerika. Pen opzij. Ik heb ook een heel klein flubbertje wat ook in de stansen zit. Alsof je schrijft met de pen. Want er zit een veerpen in. Ik zal hem even laten zien op de stempel. Het is geen veer, maar het is een schrijfpen met een potje inkt. Er zit ook nog een mooie winterroos of kompas bij. Hele mooie teksten ook in oudgeschreven teksten. Die gaan we ook gebruiken vandaag. Niet Nederlands, maar Engels. Hier heb ik dit hele kleine flubbertje wat ik ook weer gelijmd wil hebben. Dus dat leg ik hier gewoon op. En dat pak ik dan met mijn pincet er weer af, zei ik. Dan zit er lijm onder. Oh ja, dat had ik natuurlijk eerst de tekst moeten doen. Dat heb ik heel slim gedaan. Praten en breien. Maar die leg ik gewoon hier. De volgende stap is dat ik er een tekst bij wil. Want dat is natuurlijk wel handig. Tot zover dit gedeelte. De volgende stap die ik ga doen is een stuk tekst embossen. En ik vind het heel leuk om dat met de goud embossingpoeder van Stamping Up te doen. Omdat dan het brass eigenlijk weer terugkomt. Hier zie je dus de kaart heel anders is. Hier zit niks achter de wereldbol. En hier heb ik dus wel wat achter de wereldbol gedaan. Als je het niet erg vindt, neem ik even een slok drinken. En dan gaan we de tekst kiezen. En... ik vind The Adventure Awaits erg leuk, maar Life is a Beautiful Journey is ook een hele mooie. En ik had een stuk papier klaargelegd, maar dat is inmiddels, heeft dat voetjes gekregen. Nee, dat ligt er wel, zie je? Ik ben te kijken, Marion. Ik ga dit embossen. Dus ik leg dit allemaal opzij.
Ik pak de tekst. Life is a beautiful journey. Pak daar een groter stempelblok bij. Ik vind de langwerpige stempelblokken erg handig. Zij zijn er ook nog een maatje kleiner. Maar als mijn handen zijn zoals ze vandaag zijn, heb ik wat meer grip nodig. Het eerste wat ik doe is met dit. Doe je mee met drinken, Monique? Goed zo. Kijk. Proost. Ik ga vanmiddag buiten zitten. Maar ik ga met een zakje met antistatisch poeder erin. Dat tik ik af. Even weg. Vervolgens ga ik met Versamark. Ik heb ook nog mooie koperkleur. Dat is ook wel erg mooi. Maar we houden het bij goud. Volgende stap is dat ik de stempel ga beinkten. Met de Versamark. En alle producten kun je gewoon bij mij bestellen. Ook waar ik nu mee werk, wat nog niet te koop is. Kun je bij mij in een pre-order bestellen. En als je deze hele suite bestelt, krijg je er ook nog een mooie workshop bij. Een workshopbeschrijving bij. Met allemaal spannende dingen. Dat is als je de hele suite bestelt. Dat geldt overigens voor alle suites. Een drietal suites althans. Kijk, hier heb ik een mooi gestempeld. Ik leg dit even opzij. Dit maak ik straks schoon. Ik heb altijd een treetje waar ik mijn poeder in opvang. En ik heb hier nu van Stamping Up de goud embossing. En je kunt zien als je goed kijkt. Ik weet niet of er voldoende licht is. Mijn licht valt iedere keer uit. Dan is dat heel fijn poeder. Je hebt namelijk verschillende diktes in embossing poeder. En dit is heel fijn poeder. Dus alle kleine details die daarin zit, die ga je ook zien. Ik hoop echt dat jullie voldoende licht hebben. Ik had het er al over dat dit weekend mijn kamer doorgebroken gaat worden. Ik ruim altijd eerst mijn poeder op. Want als daar toevallig de embossing poeder heater opkomt, dan zit alles in mijn blok vast. En dat wil ik niet. Of ik stoot het om. Dus ik ruim altijd eerst mijn poeder op. Dan gaat het langer mee. Ik veeg mijn blad even schoon. Anders zit het onder de. En ik heb een heat tool niet van Stamping Up. Ik ben echt gek van Stamping Up. Maar mijn heat tool, zoals je hoort, maakt niet tot nauwelijks herrie. En dat vind ik er heel fijn aan. En dan haal ik die op de tekst. En zodra het. En hij is goed warm, kan ik je vertellen. Je ziet dat papier krult al een beetje. Kijk, zien jullie hem gaan werken? Ik hoop dat jullie het kunnen zien op het filmpje. En je ziet gewoon hoe mooi de tekst dan goudkleur wordt. Ja, dat is toch mooi. En dit kan ik nu doen. Dankjewel, Catharina. Dankjewel. En dan heb ik dus iets wat terugkomt van glans in de tekst in de kaart. Waardoor het gewoon in zijn geheel leuker wordt. En wat ik nu doe, is ik ga die scheuren. En dat zijn kleine stukjes langs de randjes. En het is niet altijd even makkelijk. Maar ja, hè? Het plezier wat we hebben is natuurlijk groot. En wat ik vooral belangrijk vind is dat de ontvanger van deze kaart iets heeft om naar uit te kijken. Waar die naar kan blijven kijken, dat hij niet neergezet wordt en na 3 dagen in het oud papier belandt. Maar het gevoel heeft dat hij echt iets heel moois heeft ontvangen. Waar iemand met veel aandacht en liefde aan gewerkt heeft. En dat vind ik het leuke van kaarten sturen. Ik kan even kijken hoe ik dit ga doen. Kijk, nu komt mijn blauw hier overheen, op blauw. En met dit blauw, dat vind ik zonde. En zoals ik al zei, ik had nog stukjes gescheurd papier over. Hier eentje. Dankjewel, Bowina. En ik denk dat ik dat hier nog een stukje achter ga doen. Om meer speelsheid en contrast te krijgen. Dus wat ik doe, is zoeken waar de inkt is gebleven. Hebben jullie dat ook? Dat je dan weet waar die ligt, maar hem niet ziet? Nou, er zit vast nog genoeg op de sponsdouwer. Ik zie mijn inkt niet meer. Oh ja, stil. Pst. Niks zeggen. Hi Bojana, gezellig dat je ook meekijkt. Welkom. En zoals je ziet, pak ik dan toch een beetje meer. Ik maak dit
extra stukje. En dat is dus het leuke van het bewaren van dit soort restjes. Als je zeker weet dat je ze weer kunt gebruiken, want anders heb je alleen maar restjes. Want ik heb hier een potje met restjes die ik nog ga gebruiken van het inkolorpapier. Zondag komt er een hele leuke kaart waarbij ik echt al het inkolorpapier op gebruik. Echt een verjaardagskaart. Superleuk. Dus kijk zondag weer even mee. Maar goed, we zijn nu vandaag hier. Ik heb hem wat meer kleur gegeven. Ik leg hem opzij. En wat ik nu doe is kijken hoe wil ik jou hier gebruiken. En ik denk dat ik hem deze kant op doe. Je ziet dus niet dat hij er later bij geplakt is. En dat is de bedoeling hiervan. En wat ik wil is dat dit iets omrolt. Je hebt ook lekker vieze vingers. Dus rol hem om. Dan doe ik lijm aan de achterkant. Blijf daar. Pak mijn tandje. En ik plak dit hier overheen. En niemand die ziet dat dit een extra stuk papier is. En dan kan ik zo de tekst erop maken. Ik gebruik daar de dimensionals voor. Zeg maar nee, dan heb ik er te veel. Het achterkantje eraf halen. Dat vind ik echt het voordeel van de dimensionals. Die foompjes, dat laat ze allemaal makkelijk los zo. En ik ga deze tekst hier plakken. En dan gaat zelfs een stukje achter de wereldbol. Nu zie je hier niet zoveel meer van. Oh, weet je wat ik vergeten ben? Oh, ga los. Hij zit gelukkig nog niet vast. Oh, jullie merken wel dat dat bij mij altijd is, hè, als ik aan de kaarten maken ben. Praten en breien is niet mijn sterkste punt, maar ik had deze nog wat kleur willen geven. Want anders ligt er ineens een heel nieuw schoon papiertje op een kaart die vol met oud bewerkt papier is. En dat is natuurlijk geen gezicht, vind ik zelf. Ik hoor nu Monique al heel hard lachen. Monique van Wijk. Dat is typisch ik, hè, dit. Maar dat geeft niet. Dat komt wel goed. Want nu ga ik hem dus echt opplakken. En ik zorg dus dat hij een stukje achter de wereldbol komt. Dit papier rolt hierheen. En dit papiertje rol ik wat verder hierheen. Op een rolletje. Laat het maar rustig inscheuren. Wat hier gebeurt aan het bovenend is dat hij wat inscheurt. Laat het maar rustig gebeuren. Pak je sponsdouwer. Breng gewoon nog wat kleur op de achterkant aan. Ik ben niet van glimmertjes gebruiken verder op deze kaart. Omdat het een stoere mannenkaart is. Of een vrouw die veel reist. Ik heb een vriendin die reist veel. En die schrijft voor reismagazines. Dus voor haar zou zo'n kaart ook heel mooi zijn. En deze is dus echt voor iemand. En dit is de buitenkant. Maar ik vind het ook leuk om de binnenkant wat kleur te geven. Dus ik maak hem open. En dan pak ik iets van het andere designpapier. Oh. Wat dan weer terugkomt. En ik vind dit erg leuk, maar een beetje te saai erop. Dus ik ga in het designpapier kijken met jullie. Binnenkanten doe ik altijd op het laatste moment. Heel ad hoc is dat bij mij. Dit is het andere papier allemaal. Dit is die kaart die we net gebruikt hebben, zie je? Ja, zie je. Iedereen in, hè? En dan heb je heel mooi geschreven papier. Maar heel fijn dat handschrift weer terugkomt, wat je ook kan embossen. En de andere kant is, en dat is erg leuk, maar dit is dus Europa. Hier zie je de Noordzee. Hier zie je Denemarken met, en dan kom je hier bij Harlingen, Amsterdam, Leiden. Daar woon ik vlakbij. Daar woont mijn zoon ook. Dus dit is een kaart Zwitserland van Europa die erbij zit. Dus dat maakt echt dat dit stuk papier, designpapier, zo de moeite waard is in deze suite. Nou, blijf liggen, joh. Dan heb je nog deze prachtige, alsof de wereldbol platgedrukt is. De keerkringen allemaal. Achterop dat geschreven papier zit dat.
Dan hebben we deze met die mooie wereldbollen. In mooi glans. En de achterkant is waar ik mee ga werken. Ineens zie ik van, nou, dat is hem. Ik vind die winterroos erg mooi. Ik zal nog de rest van het papier ook even laten zien. Ik heb hier dus die ronde cirkel uitgestanst achter de wereldbol. En dit mooie ruitje is de andere kant. Vinden jullie het papier mooi? Deze heb ik jullie net laten zien. En dit is het papier met ook het winterroosje in het blauw. En dit is eigenlijk ook een soort kaart. Maar dan alsof er gebergte op zit. Dus een beetje stoer. En ik vind die, met een beetje van die, vind ik hier leuk in. Dus wat ik doe, ik pak gewoon een stukje papier en ik ga scheuren. Maar scheur het wel de goede kant op. Want je ziet, ik ging hier bijna verkeerd. Ik wil aan deze kant het wit. Dus ik ga aan die kant ook. Ik scheur gewoon een stuk eruit. Maakt niet uit. Hoppakee. Dit wil ik hierin gebruiken. Dus wat ik doe is, scheur maar. Zonde, aan de andere kant van het papier. Geeft niks. Papier is om te gebruiken. Vroeger was ik zo zuinig op papier dat ik het niet gebruikte. Nou, dat is eigenlijk zo zonde. Dan heb ik hier een stuk papier wat erin kan. En drie keer raden wat ik weer ga doen. Als ik mijn inkt weer terug kan vinden. Want die ligt nu onder het papier. Dus het papier moet even naar de andere kant. Ik probeer altijd heel geordend te werken. Wat nooit lukt. Vinden jullie het papier mooi, dames? Ik ben wel heel benieuwd wat jullie ervan vinden allemaal. Dus ik ga weer met Early Espresso. Probeer ik rulletjes te maken in het papier. Hoeft niet mooi. Mag zelfs een stukje inscheuren. Wat straks gaat omrollen, dan zie je alsnog dat leuke andere kant van het papier. Dus dan doe je hier wat oud maken. En hier, dit gaan we dadelijk omrollen. Zo zie je dus toch nog een stukje van de andere kant van het papier. Ik heb ook wel eens in een reisjournal gewoon een vingerafdruk gemaakt. Dus je vinger in de donkerbruine inkt en die op het papier zetten. Alsof iemand vieze vingers had toen hij de kaart las. Dat vind ik gewoon. Het zijn spannende dingetjes. Kijk, hier komt het goud ook weer een beetje terug. Zie je? Dus dit stuk papier ga ik hier gebruiken. En ik wil daar nog een stukje papier overheen. Dat had ik klaargelegd, maar dat ben ik weer even zoek. Dus dat pak ik gewoon. Oh, zie je? Nou, pak gewoon een stukje. Ga ik hetzelfde mee doen? Is het niet jouw stijl, Monique? Oh, wat zonde. Oh, ik vind het echt. Het is zo'n uitdaging voor mij dan, hè? Maar ik snap het wel. Het is een heel andere manier van werken. En je kunt ook hele de kaarten maken zoals ik ze voorheen ook deed. Maar ik vond het leuk om eens een keertje op een heel andere manier te werken. Ik heb vroeger veel gereisd. Dus ik denk dat het daarom me ook aanspreekt. Ik ga deze opplakken. Plak hem niet stijf langs de randen. Hou het wat losser. Ook al niet. Behalve de embossing folder. Joh, wat zonde, Mary. Grappig is dat, hè? Welke dan wel aanspreken en niet. Nou, volgende week werk ik met een andere suite. En misschien inspireer ik je toch met mijn kaarten. Je kunt er prachtige kaarten mee maken. En ik ga deze ook nog even vieze randjes geven. En die plak ik gewoon hier, waardoor dit er overheen gaat rollen. Het is bijna een soort junk kaart aan het maken. Die komt hier. Zo. En dan ga ik nog op zoek naar een stukje Whisper White. Want dat is de kleur die, basiskleur die hier ook in zit. Ik plak dit weer vast. Jij wel, Fiep? Oh, ik ben blij dat er ook nog, gelukkig nog meer mensen die hem wel mooi vinden. Ik ben echt helemaal weg van dit papier. Het is een beetje grunge. Je kunt er echt alle kanten mee op.
En de kaartkit ga ik dus helemaal hiermee maken. Die wordt helemaal hierop gefocust. Ik pak een stuk van het Whisper White. Gewoon een van mijn restjes. Je ziet, ik bewaar mijn papier bewaar ik trouwens in deze A4 file folders. Zodat ik al mijn restjes papier altijd bij elkaar heb. En het is natuurlijk wel de bedoeling dat iemand hier ook een stuk tekst in kan schrijven. Maar om nou hier zo'n stuk recht in te plakken, vind ik ook niet mooi. Dus ik scheur dat ook gewoon een stuk af. Maar er moet wel ruimte zijn voor mensen om te schrijven. Dus ik doe dat op deze manier. En ik bedenk nu net iets leuks terwijl ik bezig ben. Dus ik scheur dit even door. En door. En door. Beetje bij beetje. Dit wordt het tekstframe. En die mag iets kleiner, zie ik. Moet wel passen. Dus die gaat hier komen. En ook deze maak ik een beetje vies. Niet te veel, want het wit is al erg wit. Dus het hoeft ook niet te veel af te steken. Je kunt ook zorgen dat de randen iets bruiner worden. Waardoor het wit wat minder dominant aanwezig is. Alsof het in het vuur heeft gelegen. Wel gebruik ik de ideeën die ik zie. Ik vind het zonde om een set aan te schaffen die ik niet... Nee, daar ben ik helemaal met je eens, Mary. Dat ben ik echt helemaal met je eens. Ik heb ook wel dat ik een set aanschaf waarvan ik denk van nou, dat gaat hem helemaal worden. En dan heb ik hem in mijn handen. Nou, dan is het echt gewoon, nou, dan kan ik wel huilen, want dan kan ik er helemaal niks mee. Dat is me al zo vaak gebeurd. Maar soms zegt je hart van, oh, dat is hem. Ik heb nu 3 sets in huis waarvan mijn hart echt zegt, oh, dat is hem. En deze ga ik hier plakken. Maar voordat ik hem ga plakken, pak ik de stempelset erbij. Want wat ik nou zo leuk vind, is dat er ook een veertje bij zit. Een schrijfveer, een ouderwetse schrijfveer. Dus ik pak mijn stempelblok. En wat ik doe, is een stuk hiervan, misschien moet ik hem maar zo doen. Zo, ga ik erop stempelen. Dus ik pak de inkt. En ik ga hem hier stempelen. Niks is zo veranderlijk als een mens. En ik stempel een deel van de... Oh, echt gatsidari. Nou, dat zal je net zien. Kan ik hem nog draaien? Ik kan nog draaien, dus we draaien hem om. Niet goed opgelet. Ook niet eerst een proefstempeltje gemaakt. In een ander filmpje nog uitgelegd dat je beter altijd even een proefstempel kan maken. En dat doe ik dan niet. Dus dat is hier niet handig. Maak even het puntje schoon. Dan zit ik er weer in. Zachtjes 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dat is beter. Zie je? En het volgende wat ik ga doen is het inktpotje. Er zit ook een dotje van een inktpotje bij. Stempel eerst even een proefje. Mooi potje. Kijk dan. En dit wordt het velletje waar je de tekst op kan schrijven. En ik weet ook al naar wie deze tekst, deze stempel gaat. We hebben een jarige binnenkort. Heel binnenkort. Dus deze gaat op de post naar de jarige. Mocht je stempel nou helemaal, vind je dit nou helemaal niks, niks? Ja, precies inderdaad, Ina, potje eronder. Ik leg het een stukje over elkaar heen. Daar wordt het juist leuk van. Misschien iets meer naar beneden. Zo, zie je meer van de windroos. En dan pak je gewoon weer je lijmslotje. Ik heb er meerdere. En als dit dadelijk droog is, haal je dat zo weg. Moet ik aan de andere kant ook nog doen. Kijk, dat is het voordeel van een lijmslotje. Je gaat er overheen. En zonder dat het vies wordt. Dit is de binnenkant van de kaart geworden. Potje eronder. Schrijfveertje. Hier kun je je tekst schrijven naar de persoon. En hier had ik ook iets met inkt of met lijm wat ik verplaatst had. Ik maak me daar nooit zo druk om. Want als het eenmaal droog is, is het met zo'n lijmsnotje. Vroeger verkochten we die. Nu helaas niet meer. Maar ze zijn nog wel te koop. Dus zorg dat je er eentje bemachtigt. En dit is de andere kant van de kaart.
Ik hoop dat jullie hem heel leuk vinden. Ik ga hier dadelijk de lijm nog verwijderen. Dat ga ik op mijn gemak doen. Ik hoop dat jullie hem leuk vinden. En ondanks dat als het niet jouw stempelset is en werkt jouw slotje niet. Oh, misschien moet je hem dan even goed schoonmaken, Monique. Want je moet hem wel regelmatig het vuil eraf halen. Ik ben echt regelmatig mijn slotje aan het reinigen. Maar anders hebben we wel even persoonlijk contact, één op één. En dan gaan we het samen even kijken waarom hij het niet wil doen. Dank jullie wel voor je complimenten. Ik heb erg genoten om dit samen met jullie te maken. Dit was, zoals ik al zei, als je geen inspiratie hebt, pak eens een kaart van jezelf, een oude kaart. En case die dan, dus ga die namaken. Dit is in principe hetzelfde type kaart. Ook eigenlijk zo, maar dan dwars. Dit was de kaart die ik eerst heb gemaakt. Ik maak een kaart nooit tweemaal. Ik moet hem trouwens nog ook afmaken van binnen. Dank jullie wel. En dit is de kaart die ik nu met jullie heb gemaakt. En dit is de kaart aan de binnenkant geworden. Ik wens jullie een hele fijne dag. Dank je wel. Graag gedaan. Is dit niet je papier? Geef het eens een probeer met een ander soort papier en een andere stempelset. Je kan ook inderdaad een stuk van het snotje afknippen. En dan is die schoon en dan gaat hij het gegarandeerd weer doen. Hele fijne dag. Ik hoop jullie gauw weer te zien. Zondag is er een nieuwe video van YouTube. Waarin ik ga werken met het nieuwe in-color papier. En volgende week donderdag weer een Facebook live. Hier, zelfde plek, zelfde tijd. Met een andere suite. Hopelijk spreken die jullie ook aan. Veel liefs en blijf gezond. En geniet vandaag ook van het mooie weer. Tot gauw!